Hallo, kindermensen, hier zijn we weer. Nog steeds in het Wilde Westen. Waar ook enge meneertjes wonen, zoals Smokey Spy en Knessende Vlerk. Nog aan toe, bleek gezicht Spy. Jij beweren dat je hebben gezien een onbekende indiaan behorend bij de stam der sluitvoeten. Zie, gezinos is gezinos. Kijken, dat is toch mijn vakos. Ik ben de beste spion van het Wilde Westos. Ah, maar hoe jij weet dat hij zijn van mijn stam? Hè? Hebben hij zelfde als mij? Ogen als arend? Neus als gier, vlug als water, trots als steen en wijs als uil. Ja, zie, exacto, zie, dat heeft hij allemaal, ja, snel als steen, zie, wijs als uil met neus, zie. En jij denken dat die indiaan zijn op oorlogspad met bende bleekgezichten? Zie, zij doen net alsof zij een circus hebben, maar dat is niet waar, os. Zij houden ons voor de lapios. Ho, stil! Daar komt iemand! Weg! Zo'n klant is! Stupido! Ai, idiotos! Stop ons! Ai. Caramba! Caramba! Flerkos, wat is dat voor idioten voor stupido? Si, caramba! Oefie, goed, neef Flerk. Slechte neef van beroemde stam. Oef, gegroet nicht geurend gras van 18 lentes. 16,5. Mooi als maanlicht. En stom als steen. Wat kunnen mij voor jou wezen? Kilobonen en stuk spek. Lekker vers. Niet neppen. Neef Flerk zijn immer glad als slang. En vals als oude piano. Spek. Hoeveel zijn de prijs? Prijs zijn 1 meter land voor bonen en 0,5 meter land voor spek. Wie duur! 5 zonnen geleden de bonen nog kosten 0,5 meter grond. Hoe kan? Oei, tijden zijn slecht. Ik kan niet helpen. Niet tijden zijn slecht, jij zijn slecht. Betalen! Anders geen spek en bonen. Met welk stuk grond betalen jij voedsel? Vakjes D, nummer 9. D. 9. En spek? D en 7,5. D. Duur. Moes al moppen. Ja. Zo, rekening zijn betaald. Klant kunnen vertrekken. Lekker, snel. Ja, klant gaat. Afzetter blijft. Gegroet, zoon van Salamander. Land in ruil voor eten, dat kan niet goed zijn. Waar moet dat heen met de trotse stam der sluipvoet-indianen? Brutaal! Zij tegen mij, omdat haar moe nu nog zijn opperhoofd, nu nog! Maar dat hebben geduurd de allerlangste tijd. Nog 10 volle manen en al het land is geruild voor voedsel. En dan maken Mr. Bulk mij op haar hoofd. Ja, bravo. Heersen zal ik. En jij, Smoke, jij... Blijf af, dat zijn voedsel weer 1 meter land. Madre Maria del Kippenkontos. Don Flerkos, zie je toch groot, grande. Ik kom jou waarschuwen als amigo voor het gevaar. En wat doe jij? Jij jammert over zo'n petito stukje meloenos, caramba. Circusartiesten, zei je, hè? Si. Wat? Knersende Vlerk vliegen daar niet in. Dat zijn een smoes. Zij willen komen hierheen. Vlug! Wij roepen bij elkaar alle onbetrouwbare mannen. Wij moeten de Wilde Westen vrij houden van indringers. Zie. Oef. Te wapen! Allee, caramba, tempo, de wapens, allee, hoppels, caramba, de deur uit de zee. Er zijn overal en altijd wel mannetjes te vinden die iets willen wat niet mag. Smokey Spy en neef Flerk verzamelden ze, gillende slang,
bulkige patsen, verdroken kalf, gedempte punt en hoe ze nog meer mogen heten. Een hele rommelige bende. O wee, deze pijl. Waar heb jij die gevonden, mijn kind, geurend gras? Een winkelshoppie van slechte neef Vlerk, moeders. Dit zijn geen gewone pijl. Dit is een zeer waardevolle stokoude schietpijl van onze stam der sluipwoedindianen. Dochters, bekijk deze pijl goed. Geurend gras, hoe komt neef daaraan? Niet weet. Weet alleen wel, neef Vlerk waren niet alleen in winkelshoppie. Niet alleen? Wie meer? Andere slechtheid ook. Spion Spy. Smoky Spy. Slecht bleek gezicht. Daar mogen jij niet mee praten. Hebben we mij niet gedaan. We hebben hem ook niet gezien. Wat? Hoe kan? Vertel. Spion Spy hadden zich verstopt achter de toonbank. Maar hij werd verraden door zijn eigen rook. Smoky Spy. Zou hij de pijl gevonden hebben? Waar? Het kan niet. De gek. Oef. Oef. Pijl uit tijd toen nog de stam groot en beroemd was. Uit tijd toen nog leefde jullie pa, mijn man, het grote opperhoofd brullende stier. En kluk kluk, mijn zoon, jullie broer, nog hier was. Hij die verdween. Ach, ach, waar bleef hij? Oefie. Oefie. Possie, possie, zeg, het zijn hier wel van de puf, waarom ging dat land? Had je nog eens een keer wat weten? Hey, zeg. Ja. Wat een land, hè? Kluk, kluk, hoe kun je nou toch mopperen op je eigen land? Mijn eigen land? Hoe mijn eigen land? Ja, dat is het. Ik heb niet eens een domme opmerking. Daar moet je zo over nadenken, jongen, ja. Kukulukui, het is zo lang geleden dat jij hier was. Je kent je eigen land vast niet meer terug. Oh, nou, er zijn natuurlijk wel een heleboel veranderd, hè. Ja, ja, Klukje zelf zijn groter geworden, hè. En mijn land hebben ook niet stilgelegen. Nee, nee, zo zijn mijn land niet. Jouw land is ook groter gegroeid. Hé, hey, wacht, ja, natuurlijk. De rivieren, die zijn volwassen geworden. En de bergen, die zijn groter geworden. Ja, allicht, alles goed. Ja, en de bomen hebben de baard gekregen. Nou, gooi maar die piepoes bolletje, hoor. Zeg, Klukluk, ja, mama... weet jij nou echt nog iets van vroeger, hè? Dat lijkt me toch handig, hè? Want, nou ja, dan wist je hier tenminste nu de weg. Ja, Mameloe, best mens, wat zullen we daarvan zeggen? Nou, ik zou zeggen, Klukluk, de waarheid voor een keertje. Oh, net één keer is niet op ene clown Pipo. Die zijn natuurlijk weer van de stinkend jaloerse dat we het niet hebben over zijn geboortestreeksel. Oh, Kukuluku. Dat mag jij zo helemaal niet zeggen. Nee. Pipo, broer en ik, die zijn geboren als clowns. En niemand weet waar wij vandaan komen. Nee, zelfs wij niet eens. Nou, misschien wel uit een volle tram. Ja, of van een koude kermis. Nou, of van een eiland in de pimpelbaarse zee. Of uit de groene binnenlanden van een heel ver land. Wie zal het zeggen? Wie zal het zeggen? Nou, mij niet! Nou. Nee, mogen wij misschien nog eens een keer over Klukje zijn geboortestreek zal praten? Te ja of te nee? Te ja. Ja, hey, ja moeders, ik vertel nog eens. Hey, ja. Ja, vertel. Over onze broer die spoorloos verdween. Ach, dochters, het zijn al zo lang geleden. Al meer dan 20 zomers. Ja, maar u weet het nog als de dag van gisteren, hè? Ach ja. Gebeurtenissen als dit maken indruk als bijl in boter. Nou, goed dan. Ja, met een kopje Indiaanse thee. En Indiaanse koekjes. Ja, dat is goed. Nou, hebben jullie allemaal thee? Ja? Gaat dat zo? Pak maar. Kijk eens aan. Alsjeblieft. Nou. Op een dag gingen jullie broer, mijn zoon, mee met zijn pa. Mijn man. Het grote opperhoop brullende stier. Mee. Voor het belangrijkste wat zoon van een groot krijger moet leren. Jacht op de grijze beer. Geurend gras, wat doe jij? Waarom kijk jij zo ongerust? Zo raar. Wij zagen slechte neef Kners voorbij rennen. Met Smoky Spy en gillende slang en pokige pad. Waar gaan ze heen nu? Ach zus, wat kan jou dat nou schelen wat die domme stiekeme mannen doen? Kom mee, luister naar moe. Ja, ja, kom op. Op. Nou. Ja, ik luister. Ga weer nou. Verder. Onze broer, uw zoon, ging met pa, uw man, op jacht. En toen? Nou, en toen gingen wij dus voor de eerste keer met mijn pa op de jacht. Naar de grote grijze beer, hè. Nou, daar liep ons, hè, stoere pa in de kleine Klukje. Nou, ik hoef je natuurlijk niet te vertellen wie van ons het meest bangige was, hè. Hij, de beer. De beer. Ja, de beer, natuurlijk. Oh, de beer.
Oh ja, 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 dat, ja, dat zijn heel harde gezichten. Ja, ja, ja. Jij dacht er natuurlijk ook dat clubje toen op jeugdige leeftijd toen eigenlijk al een grote held was, hè? Ja, ja, dat zijn heel leuk gezegd. Beter dan je broer. Gehoord, Pipo? Ja. Nou, ik dacht eigenlijk, Kukkelukku, dat die grote beer bang was voor die enorme sterke papa van jou, hè? Ja, want jij was toen nog maar een ondermaat snotneusje van niks toen. Gehoord, Kukkelukku? Het is weer één grote pot clownsnacht, hoor. Wow. Nou zeg, maar wie wil er nog thee? Ja. Oh, het is op. Ik zal even water opzetten. Hé, hey, Pipo, wat is er ineens met Kukkelukku? Oh, hij is een beetje op zijn veertjes getrapt. Niet erg. Ah, wat zielig. Nou, toch niet door mij, hè? Nou, een beetje wel, Plop. Door mij? Oh, dat wou ik helemaal niet. Hey, wat gebeurt hier? Alsjeblieft, wat is er? Oh, mama Lou. Lekkage. Komt in de beste families voor. Ophouden. Op de pan lopen onder. Mama Lou, moet je nog thee water? Pipo, alsjeblieft. Nou, ja, hier, Pipo. Doe er iets aan. Oh, doe er iets aan. Ja, maar wacht even. Een oud clownshuisspiel. Dat zijn van de fraaiers, hè? Dat is heel mooi. Zijn het al over? Nee, nog niet. De bende van neef Vlerk heeft zich verzameld. Op sterke, snelle paarden verlaten ze het kamp van moeder Zug. Op weg, op weg, om Pipo en zijn vrienden de pas af te gaan snijden. En wij weten nog van niets. Ik heb alleen nog maar wat theewater, maar voor de afval straks is het op. Wil jij misschien even... Natuurlijk, Mamalou. Pipo heeft een handig waterstroompje ontdekt. Gelukkig. Daar bij de rotsen, Mamalou. Ja? En Pipo gaat er even halen op zijn grote flapschoen, hoor. Goed, maar denk je echt dat wel het drinkwater is? Oh, Mamalou, natuurlijk. Helder, zuiver drinkwater, Mamalou. Helder en verfrissend. Voor alle leeftijden. Net als Pipo zelf. Malle Pipo. Nou, zijn zusters zijn ook niet van hier gisteren, hoor. Nee. Zijn net natuurlijk in een of andere regenbui, hè? Moet er gewoon wegtrekken. Nee, kluk. Pipo heeft dat ook wel, hè? Bij clowns gaat het altijd juist erg plotseling. Zo van vloep, treurig, vloep, blij. Oh. Ja, echt net zoals met de grote schietkunst van kluk. Aanleggen. 1, 2, vloepes. Mis. Wat zei je nou? Ik zei niks, kluk. Nee? Wie dan? Nee, kom daar vandaan. Oh, zijn de kantoor weer open? Zijn er iemand? Goedemorgen. Ja, goedemorgen. Nou, dat ziet er een stuk zonniger uit. Ja, heel af en toe opgeklaard, hè? Ha, ja. Dat wil zeggen, Kukkelukku, ben je niet meer boos op me? Wie, ik boos? Was ze bij de boze gedaan? Ik kan er niet tegen als iemand boos op me is. Het is net alsof alles ineens helemaal donker wordt. Oh, ja, nee hoor, het zijn overdag, klaarlicht overdag. Met kans op nog meer zon. Ah, oh, het is hier zo zonnig, hè? Zo vrede. Ik begrijp eigenlijk niet waarom ze dit hier het Wilde Westen noemen. Het zijn eigenlijk meer van de windstille. Zo, Pieter Vlok, nou, hier is water. Ja, maar hoe krijgt Pipo nou dat toch in zijn emmertje? Wacht, misschien is het ook wel een watervalletje, hè? Even. Rustig is het hier. Een mens komt hier helemaal bij van de rust. Hé, hey, Kukkelukku. Jij was er nog aan het vertellen van je eerste berenjacht. Ah, toen je nog wel klein was, maar toch al tamelijk heldhaftig. Vertellen. Ja. Zullen we dan niet eerst even wachten op de Pipo-broer? Nou, nee, Kluk. Ik geloof dat Pipo jouw verhaal over het grote verdwaal al een keer eerder heeft gehoord. O ja?
kan me niet herinneren. Nou ja, goed. Nou, het was het dan zo, hè. Klukje die ging dus voor de eerste keer op jacht met zijn Indiaanse pa. Heel gezellig, hè. Toen met een trommeltje met koude pannenkoeken meegekregen van poeders Urg. Een glaasje prik voor onderweg. En op een gegeven moment zegt mijn pa zegt tegen mij... Zoon, zeg ik, zo noemde hij mij altijd, hè. Zoon, hier, kijk, daar achter die derde bergbobbel, daar woonde de beer. Oh, wat spannend, zeg. Zomaar een losse beer. Was hij groot? Dat komt wel later pas, hè. Ja, mijn pa legde me eerst uit de regels van de jacht. Want de regels van de jacht moeten men weten. Anders gaat het falikant fout. Mijn man, jullie pa, het grote, opperhoofd brullende stier, hij zei tegen mijn zoon, jullie broer, hij zei, zoon van een groot krijger, van mij en van hem dus. Hij zei, wij gaan vangen de beer levend. Dat is hij van ons en van hem en van jou, mijn zoon, jullie broer. Kijk, jij zijn nu nog klein ukkie, jij nog niet veel werk. Jij alleen maar roepen, boe! Maar, Indiaanse les, één boe. Op de juiste plaats zijn meer waard dan 100 pijlen op verkeerde plek. Oef! Oef! Nee, Mabelou heeft gelijk. Typo mist niets. Van het verhaal over de grote omtrekkende beweging heb ik al wel 10 keer gehoord. Dat water moet niet op Typo, maar in het keteltje. Wacht eens. Zo, zo, kom nou maar mee. Oh nee, op bezoek. Typo hoeft beslist geen omtrekkende beweging te maken om aan een gevaar te ontsnappen. Want dat is er niet. Sappende flap zich. Wat is het hier rustig? Geen mens in de omtrek. Het water ruist, het windje zuist en Pipo soest van natuurgenot. Klukkeluk zit u vast nog te vertellen over hoe het lang geleden gegaan is met zijn grote omtrekkende beweging. De grote omtrekkende beweging, die waren begonnen. En mij, hier, deden precies wat mijn Indiaanse pa me gezegd had, hè. En we maakten een hele grote bocht om te komen achter de grote beer. Oh. Je moet je wel de bergen laten staan. Zo. Nou. Kijk, aan de voorkant van de grote beer mochten wij natuurlijk niet komen. Dat was natuurlijk veel te gevaarlijk, hè, voor mijn leeftijd. Trouwens, de voorkant van de grote beer, die was alleen maar toegankelijk voor personen boven de 14 jaar, hè. Dus, mij liep. En mij liepen. En mij liepen. En hij liepen. Die kleine jongen. Mijn zoon, jullie broer. Ach, wat liepen hij. Zo veel, zo ver. En op een gegeven moment liepen we mezelf helemaal voorbij. Maar, hoe kan dat nou? Ja. De vorige keer zei je toch dat je de bocht een beetje te ruim nam, Klukluk. Ja, nee. Ja, ja, ja. Nou ja, kijk, dat komt natuurlijk eigenlijk op dezelfde neer, hè. Dat komt... Wij hadden mij verslikt in de afstand. En vandaar natuurlijk die grote bocht, hè. Zo'n grote bocht. Het werd de grootste omtrekkende beweging in de geschiedenis van onze stam. Een hele beroemde. Maar ach, mijn zoon, jullie broer, wij zagen hem nooit meer terug. Oefie. Oefie. Ja, zeker dat wel. Het was zeer van de sneuien. Maar ja, goed. Ons liepen en ons liepen maar, hè. De hele tijd door. En op een gegeven moment, toen zagen wij een boot. Nee. Ja, toch, ja. Het was wel een boot, ja. En dat duurde een week. En toen zagen wij een trein. En die duurde 5 dagen. En daarna nog 3 dagen in de tram. En op een gegeven moment, toen zagen wij een tent. Ach. Ja, ja, maar dat was er niet de tent van Boeders Urg. Nee, dat was nou de circus tent van Pipo. Oh, en zo ben jij dus bij ons gekomen. Ah, Kukkeleku, wat spannend. Zou ze je nog missen? De beer? Nou, denk het niet. Mij hem ook niet trouwens. Boeders Urg natuurlijk bedoel ik. Oh, Boeders Urg. Ja. Oude theemuts.
zijn al zo lang geleden, hè. Ze zal me wel vergeten zijn. Je kleine klukje. En moeders Ugh, missen u hem nog? Onze broer, uw zoon? Kluk-kluk. Mijn zoon, jullie broer. Ach, nee. Hij zijn verdwenen in de vreemde, voor altijd. En als hij nog leven, zullen hij zijn moeders Ugh wel vergeten zijn. Jammer. Want als hij echt geworden waren zo'n held, dan konden ons hem nu goed gebruiken in de strijd tegen de boefmannen. Ja? En ons land aftroggelen. Ja, als dat zou kunnen. Maar nee, hij keerde nooit meer terug. Ook niet nu, in zware tijd. Oefie. Oefie. Blijf een vraag. Waar kwamen deze oude pijl vandaan? Ach, Kluk-Kluk. Je bent hier geboren. We zijn nu in het Wilde Westen. Hè? Misschien vind je je moeder wel terug. Nee, nee, Mameloe, nee. Het zijn al zo lang geleden. Ja, maar sommige goede dingen blijven wel eens bestaan zoals ze zijn, hoor. Ja. Echt waar? Ja, de tijd die slijten alles. De stam die zijn verhuisd. De wigwams zijn opgedoekt. Alles voetzie. We leren mij de leven kennen. Waar blijft Pipo nou toch? Water halen duurt toch niet zo lang? Zie! Zie daar, wat heb ik gezegd, Os? Dat is geen onschuldige bleekgezicht, Os. Oef, ja, rare peer. Zijn witste bleekgezicht die Kners van der Vlerk ooit hebben gezien. Zie, zie, dat is het verdachte. Hij is te wit, Os. Is niet goed. Wit, Os, geen kleur Indianos. Hoe kom? Waarom? Hoe kom? Waarom? Waar, stupido? Dit is niet de tijd van die waarom, Os. Dat is bleekgezicht met oorlogskleur op kop, Os. Ik zie, mij zien, plaat van zonnetje op linkerwangvlak. Waros, Daros? No, no, stupido. Is geen plaat van zonnas. Is plaat van ontploffende bomkogelos. Is poefos. Ja? Zie, wat voor bewijs willen jij nog meer, Os? Ombre man uit vreemde land hier gekomen om jouw plannen met jouw volk te doen. Tenitos, is Claros Klontos. Dat zijn brutaal. Wij maken hinderlaag en wij pakken hem. Ah, zie, zie, caramba, caramba, eindelijk. Fladderwats, Indiaan, slome sliertos, caramba. Zoon van kakkerlakos, is dat de caballero? Ah, stupido poefos, caramba, caramba. Kijk nou eens. Wat een mooie, mooie steen, hè. Zal ik hem meenemen van Mameloe? Ach nee, die staat al zoveel rommel in de boomwagen, zeg. Stupido. Hé, er is weer zo'n steen, zeg. Sappen, hoor. Ik zou je zeggen, weer weg ermee. Fijne koppels. Fijne koppels. Oh, Pipo, gelukkig dat je er bent, ja. Dankje. Theewater voor de verse theekop net. Maar waar bleef je nou toch zo lang? Ah, Mameloe. Pipo heeft een beetje lopen zeggen. Dag vogels, dag bloemen. Het is hier zo heerlijk stil, hè? Geen veldje aan de lucht. Ja, geen veldje aan de lucht, dachten we. Maar de bende van die Vlerk had nog meer akeligs verzonnen. Op een bordje lazen we het woord city. Dat betekent stad. Die kant gingen we uit. Maar er stond nog veel meer op die bordjes. Nare dingen. Maar dat zien we de volgende keer wel. Zet die spookos. Wegblijf ons, gevaar ons.
Heer Ommels. Kort Ommels. Chocolade. Dag vogels. Dag bloemen. Dag kinderen.